Hallo allemaal. Wij hebben dus een plan voor een park. Waarom? Ten eerste is er een speeltuin. Voor wie is een speeltuin? Voor deze dame. Deze dame heeft 3 kindjes. En in een park zonder speeltuin is er niet veel te doen voor kleine kindjes. Dus dat is punt 1, heel belangrijk. Punt 2 is dat we voor de creatieve mensen, even iets bijzaak, maar we hebben een graffiti-muur geïnstalleerd, zodat ze iets leuks kunnen doen. Want dat ze iets illegaal mogen doen, wat toch niet illegaal is. Ten tweede is er een barbecue voor de jeugd. En een wasbak, zodat je niet met je vuile was naar huis moet en het allemaal thuis moet afwassen. Want dat is onmogelijk. Geloof mij, ik heb ervaring. Daarnaast zijn er daar veel bomen, zodat je in de schaduw kunt zitten picknicken. Want in de zon picknicken is niet leuk. Er zitten daartussen ook hangmatten voor degenen die willen relaxen nadat ze te veel gegeten hebben of zelf dergelijke. Doorheen het hele park loopt er ook een paadje, zodat hij kan wandelen. Hij heeft daar veel nood aan. En lopen. Voilà. Daarnaast hebben we om de 200 meter een hondentoilet voor mijn Fifi. Want ik vind het vreselijk om met zakjes hondenstront in mijn chacos te zitten. Want hij heeft veel te veel gekost. Allee, ja, dat kan niet, hè. Daarnaast hebben we een regel. We willen geen vandalisme in ons park. We hebben een wc. Heel belangrijk, zeker voor de kleine kindjes. Er zijn enorm veel bomen overal. En we hebben een jeugdhuis voor de jeugd. Wat is zo... Even verduidelijken, ja, misschien zijn er hier die het niet verstaan. Hè. Wat is er daar allemaal te doen in dat jeugdhuis? Om de zoveel tijd wordt er daar een vijf georganiseerd. Dan wordt er even door de oudere mensen rondom door de vingers gekeken dat het een beetje luid is. Maar ja, de jeugd moet ook iets hebben. En daarnaast is er een fietspad. Voor heel veel mensen om te fietsen, zodat ze rap een keer kunnen passeren langs het park. Sorry. En we hebben ook een vijver om de eendjes te kunnen voeren met uw kleine kindjes of met uw oma of met wie dan ook. Gewoon eendjes voeren, vijver. Oké? Verder zijn we eigenlijk overeengekomen dat er overal gras is. Lekker om op te lopen, in de plaats van zo'n steentjes. En een heel groot bos om spelletjes te spelen met het speelplein. Ja. Ik denk dat we dan zo wat alles gehad hebben. Dank u voor uw aandacht. Ik zou graag een nieuw skatepark hebben. In Gent eigenlijk, want we zijn eigenlijk een beetje jaloers op een skatepark van Leuven en Oostende. En nog andere skateparken. En Hasselt. Ja, Hasselt. En alle leuke skateparken. Want wij in Gent hebben maar 2 skateparken. En ze zijn niet zo groot. En aan de oever, aan de oevers van het Gentse, willen wij een speelterrein, en nog duist, voetbalpleinen, voor de jeugd in de buurt, Ziet gij daar, dat braakland liggen, Ziet gij daar, dat lege plein,